Dit is vandaag een YouTube channel. Maar ik weet niet waar ik kinders is. Want ik was bezig om hulle melk te maak. Maar toe gaan hulle weg. Kom ons gaan kyk. Daar sien ek 'n ja. Waar stok? Kom eens gaan kijken. Wat is hier een vet? Kom eens kijken wat er is. Oei! Hoe is dit gemaakt? Hoe is dit gemaakt? Mitchell? Jij krijgt altijd door weg en die niet voor me. Ik weet niet even hoe hij Is iemand hier binnen? Kom eens kijk. Hallo Mimi. Ik wel lief voor Mimi. Altijd voor ik vakantie vat ik al zo. Oké, is iemand hier? Nee. Oké. Is allemaal. Nee, waar is Olivia? Oh ja. Oeh, ik heb vergeten. Oeh. Wie? Kijk, dat was het. Raar, ik heb vergeten wat ze is. Nou, hier ben ik. Nou, Het jou in die kast weggestuurd? hier ben in die kast te doen. Nee, dat kan je even niet. En ik heb vergeten waar ik al gezet heb. Daar is toch niet. Ik ga gaan kijken in die vorige stuk aan. Oh, ik zie iemand. Hallo Olivia. Ja, dat is eigenlijk een goede weg. Kruipelakkie. Zij is zwaar. En zij is een baie groot. Klaar. Oké, dan moet je allemaal zijn namen sê. Kijk. Weg, ons gaan van die kant af beginnen. Candy Kan. en Lilia. Ja, zij is elke keer in die stories. Mitchell. Mil is van silicoon gemaakt, nee? Ja, Meridian is weer. Meer gesilicoon. Dit is een boy. En Kijk, Mimi. Mimi. En dan Olivia. Kijk. Oké. Baie squish. Oké. Altijd Hoe oud is zij? Zij is nou 1, 3, nou 4. En kijk, ga hier zo wat ik met Olivia altijd doe naar Sarah.